In 1992 begon de marathoncarrière van Bert-Jan van der Veen. 18 seizoen lang riet hij nou in het A-peloton. 3 keer nationaal kampioen en winnaar op de Wijzerzee. 18 seizoen lang had Bert-Jan ook een superfan, Harry Nota. Elke week riet hij Bert-Jan van der Veen naar de wedstrijden daar. Ja, een chauffeur-supporter nemen we dat. Hè? En ja, we zijn hier bij elkaar in een gemeente. Dus ja, hij vindt het hartstikke leuk. En het is voor mij heel makkelijk en gezellig. Ik ben begonnen met Bouke Thijsselingen en het alles uit Seniek. Ja, het hele peloton weet op dat moment van Seniek. En Bert-Jan kwam erbij. En al die tijd heb ik meemaken. Dus ik heb alle Nederlandse kampioenschappen. Ik Wijzerzee alle meemaken. Dus het was een fantastische periode. We kijken we voorstellen door bij chauffeur, want dan ben ik een superfan van hem. Ja, ik superfan. En gewoon sneut jongens mei is gewoon een heerlijke ontspanning. Na een week, ja, ik zit in de politiek en na een week sneut jongens, dan is dat heerlijk en dan is alles weer vergeten en geniet van sport. Maar Bert-Jan had er nog laatst 18 seizoenen als prof op zitten en dus komt het eind van zijn carrière hield hij dichterbij. Elke keer zeg ik van denk erom, maar dat wel erom op tijd weten, want dan kan ik weer de wijze zijn en dat soort dingen plannen. En van hier hebben we het dus nog gepland en wat horen hier dan, zullen we dan wel weer. Bert-Jan zijn taak binnen de baanploeg is om de wedstrijden te lezen en de kopman, als Bob de Vries, Arjen Stroedingen en Jorrit Bergsma, in een kansrijke positie te manoeuvreren. Zodoende zit een overwinning er voor de jouster eens net meer in. De hoop is er elke keer nog steeds en met name op natuurreis. Ja, stink elke keer op een krommetje en dat is jij, want ik hoop altijd nog eens een keer, na 3 keer en 1 keer Wijzerzee. Ik gun het hem van harte. Meneer Nodig krijgt de trend in eigen over de sport praten en over de praten. Dat zou best eens kennen, ja. Het is ook echt een liefhebber en ja, daarom houdt hij het ook zo lang vol. Grote bewondering mag Niels Sneuwolf voor het reterisch peloton ha. De omstandigheden op een Jaap Edemaan winnen striem in. En dan te bedenken dat er geen prijsgeld meer is. Eerste prijs, een paar redens. Sponsoren binnen leerfabbers en toppers kunnen nog heel dit een goed stuk brevetje in. Maar het is net verwonderlijk dat zowat de hele bandploeg aanstmoedigt op het NK afstanden. En Sabbe ziet jezelf een World Cup startbewijs te bemachtigen. Dat smiet geld en media-aandacht op. Nou, het is wel zo dat ik net steeds van eventjes even een World Cup mooi pikken. Dus daar zal het verrieden worden moeten. Lange baan, heb ik groot respect voor. Maar het is wel zo dat wij van het prijsgeld normaal de koffiepot hebben. En als ik hier een koffie krijg, dan zit het humeur wel eens beneden het landelijke gemiddelde. Dat we hebben wel zijn als we wat geld bij de lange baan wij hele kinderen zullen het net leren. Coach Jelle Anema weet als geen één oors dat zijn sport en zijn sponsor media-aandacht nodig had. De krant. AD, Algemeen Dagblad. Jo. En een overwinning kent voor die aandacht zwargje. Sneur mocht een 14 man afsprinten voor de winst. Deze kopgroep pakte een rondje op het peloton. En bij die 14 man 4 Vriezen. Waaronder Jorrit Bergsma, Bart de Vries, Bob de Vries, Dirk Fabriek en Douwe de Vries. Bob de Vries is dan favoriet, maar Jorrit Bergsma. Maar Bob voelt correct voor de finale begon en moest alle zeilen bijzetten om rond te komen. Maar als hij de laatste bocht er in de farm valt, kan hij dat vergeten. Rob Hannes uit de Renault CO2 opleidingsploeg van BAM pakt de overwinning voor Cees Jufferman en Geert Plender. Jorrit Bergsma wordt vierde, maar de teleurstelling is groot bij Bob de Vries. Hij wordt zonde. Er was even in de finale van peloton, die toen eerder afsprinte viel ik. En ja, dan moet je eerst een gat dichtrijden en dan heb je nog een paar rondjes om tot de eindsprint. En ja, dat liep dus niet helemaal zoals het moest. Toch komst erbij, kerst nog even 2 rondjes een beetje eraan hingen en dan bemoeit je dan weer met de sprint. Ja, tuurlijk, je moet toch altijd alles proberen eruit te halen. En ja, als het 1 keer tegen zit, dan zit ik goed tegen. Toen ging voor mij weer een valpartij en ja, dan was de eindsprint ook weer in duigen. Tak een weekend, door de omstandigheden net daar. De tweede wedstrijd van de marathon is op 10:11.